Ik ben Johan van Achterberg. Ik ben schoenmaker. Ik zit hier nu 19 jaar zelfstandig. Waarvan 3 voor een baas daarvoor heb gewerkt hier. En ja, het gaat hartstikke goed. En ik heb het heel reuze naar mijn zin hier. Mijn werkzaamheden bestaan uit hoofdzaken repareren van schoenen. En daarna ja, het verkoop van bijartikelen, veter, schoencrème. En het, ja, ook het repareren van tassen, riemen, portemonnees. Alles wat we kunnen maken, maken wij gewoon. Dat is een, ja, dat is iets wat leuk is aan het vak ook. Het is niet zo dat je altijd maar alleen maar schoenen repareert. Dit bedrijf is ontstaan door Trommels. Dat is de stichter van het bedrijf eigenlijk. En die heeft na de oorlog, zeg maar, is hij gewoon een schoenmakerijtje begonnen. En dat heeft hij eigenlijk gewoon opgebouwd tot een begrip in Breda. En dat is heel leuk. En ja, hij heeft dat ook altijd nog wel meegekregen toen hij hierboven woonde. Vond hij het ook prachtig dat die zaak weer helemaal mooi opbloeide eigenlijk. Ja. Je probeert de goede service te verlenen. Je probeert goed product af te leveren. En dan blijkt wel ja, dat de klanten je weten te vinden. Toen ik het overnam, was het een beetje aan doodbloeden. En ja, je ziet toch dat er steeds meer schoenwinkels ook weer terugkomen om bij mij te laten repareren, je afspraken nakomt. En daardoor krijg je toch weer vertrouwen eigenlijk. Dat is een, ja, dat is eigenlijk de kracht geweest van mij, vind ik zelf. Het leukste om te doen, ja, dat is ook weer heel moeilijk om één specifiek punt te geven. Het is gewoon het algemeenheid. Het met klanten omgaan, het ook dingen repareren na schoenen. Dus dat is ook de uitdaging. Het is niet constant de hele dag zolen hakken zetten. Het is ook, ja, mensen komen met de gekste dingen aan om die op te lossen. Om een voorbeeld te noemen, er was laatst iemand bij mij in de zaak en die auto kwam niet door de APK heen. Omdat zijn veiligheidsgordel een klein beetje gescheurd was. Die kwam bij mij met die vraag van, goh, kun je dat repareren? Nou, toen heb ik mijn stikmachine naar de deur gehaald, want anders kon die auto niet naar binnen halen. Heb ik voor hem die veiligheidsgordel ingekocht. En die man was heel blij, want die auto kwam nu door de APK heen. En anders moest hij een heel nieuw systeem gaan kopen. En dat zijn dingen, dat is de kracht eigenlijk van deze zaak. Problemen oplossen voor mensen.